We praten erover met John de Vries, beleidsambtenaar duurzaamheid in Zeewolde en een duurzame Zeewoldenaar, Jeroen van Steen. Meneer de Vries, we beginnen met u. Hoe ziet een dag in het leven van een beleidsambtenaar duurzaamheid eruit? Och, vreselijk. Moet ik daar nou antwoord op geven? Ja, daar ben ik heel benieuwd naar. Nou, mijn werk bestaat voor de ene helft uit kantoorwerk. Ervoor zorgen dat het ook intern allemaal goed landt, de term duurzaamheid. Andere deel is naar buiten met lokale organisaties praten wat zij willen. Met bewoners praten, kijken of we goede initiatieven kunnen genereren. En dan samen aan de slag. En dat is wat we de komende week van de duurzaamheid ook doen. Vooral handelingsperspectief bieden voor mensen die zeggen, ik hik er nog een beetje tegenaan, maar ik zou eigenlijk wel wat duurzamer willen zijn. Nou, we proberen het deze week onder andere met een tegeltaxi, met zwerfafvalacties en met twee lokale markten proberen we het makkelijker te maken voor mensen. Een tegeltaxi? Een tegeltaxi. Wat is dat? Nou, veel mensen zouden best wel hun tuin wat willen onttegelen. Wat stenen eruit, plantjes erin. Maar ja, die tegels die moeten wel ergens naartoe. En dat is weer een stukje extra waardoor mensen zeggen, nou, ik doe het maar even niet. Dus we hebben nu de service dat mensen die tuintegels willen uit de tuin willen halen. Wij halen de tegels op als gemeente. Dat doen we woensdag en dat doen we donderdag. En mensen kunnen zich nog aanmelden tot en met 11 oktober. Dus kom maar op, wij halen de stenen op. Kijk, dat is mooi. En maakt u zich zorgen om de manier waarop wij nu leven? Moet er echt wat anders? Of? Ja, moet echt anders. En het is goed om te zien dat iedereen er al wel mee bezig is. Maar er is een stapje meer nodig. En ook dat is wel iets wat we in deze week willen laten zien. Dat een stapje meer ook wel goed te doen is. Veel mensen hikken er tegenaan, maar er zijn goede mogelijkheden. Ja, want in het gemiddelde, voor zover dat bestaat, hoe doet Zeewolde het qua duurzaamheid? Dit hebben we niet vorige besproken, maar we hebben net een onderzoek onder de Zeewoldenaren over duurzaamheid afgerond. En de Zeewoldenaar geeft zichzelf een 7. En bent u het er daar ook mee eens? Ja, als de Zeewoldenaar dat zegt, dan ben ik er absoluut mee eens. Maar je ziet wel, er is ruimte voor verbetering. We doen het goed, maar het kan nog beter. Nou, dat is mijn interpretatie van die 7. En dat is dus ook het belang van zo'n Doe Eens Duurzaam Week? Ja, ook uit het onderzoek blijkt dat veel mensen zeggen, ja, ik wil het wel. Maar ik doe het nog niet. Dus er is nog altijd een drempel wat mensen tegenhoudt. En dat is toch, ja, het klinkt raar, maar dat gaat toch elke keer wel over de prijs. Duurzaam wordt nog steeds gezien als duur. Dat kost geld en daar moet ik iets, ja, dat vind ik lastig. En het is gedoe. We schetsen net die tegeltaxi al. Ja, je moet weer even een handeling extra doen. En dan doe je het niet. Dus als je dat gemak kunt organiseren, ja, dan denk ik dat je veel mensen mee kunt krijgen. Dus de drempel verlagen voor iedereen. Drempel verlagen en het verhaal blijven vertellen. Het belang, maar ook het gemak van allerlei acties. En ja, wat mij betreft ook met tegeltaxi bijvoorbeeld ook een stukje fun. Het is gewoon leuk. En meneer Van Steen, u bent dus een duurzame Zeewoldenaar. Wat houdt dat in uw dagelijks leven in? Nou, ik moest net wel even aan denken dat John zei van, goh, ik begin binnen en daarna mijn andere helft is buiten. En bij ons is binnen eigenlijk ook echt naar binnen gaan. Dat maakt in mijn beleving ook je leven duurzaam. Dat je echt naar jezelf kijkt van, goh, waar kan ik in mezelf groeien? En ik heb het idee als je bewuster wordt van jezelf, dat je ook bewuster wordt van de keuzes in je leven. En bij ons is dan naar buiten toe, zeg maar, dat we van een stuk landbouwgrond een stuk voedselbos gemaakt hebben. En dat we tiny houses bouwen waar mensen tijdelijk in kunnen verblijven. Dus dat is, maar vooral ook, mijn ding is ook echt, zeg maar, elke keer als je geld uitgeeft, dat je daarmee zegt eigenlijk tegen iemand, dank je wel dat je dit gemaakt hebt. En zeg je dat zeg maar, voor iets wat in massa met weinig gedachtegoed gemaakt is, of zeg je dat tegen een biologische bloemkool? Ja, ja, precies. En u zegt bij ons, wat is bij ons? Bij ons is de Thuishaven, is een plek aan de Sterrenplaan in Zeewolde, waar we met een aantal mensen proberen duurzaamheid en persoonlijke groei zeg maar, een impuls te geven. Ja. En hoe is dat bij u getriggerd? Hoe bent u hier opgekomen? Ja, ik ben in het verleden was ik melkveehouder. En ik had al een cursus reiki gedaan. En kwam door eigenlijk iets meer met andere mensen in contact. Toen ben ik gescheiden en heb ik een opleiding gedaan intuïtieve ontwikkeling. En eigenlijk vooral van buitenaf heeft mij die omslag gegeven. Dat ik met mensen omging die eigenlijk anders naar het leven keken. En dat heeft mij zelf veranderd. Ja. De meneer naast u die zei het net al. Veel mensen zien duurzaam vaak vooral als duur. Is dat in uw ervaring ook zo? Of betaalt dit zich het echt later weer terug? Nee, voor mij staat duurzaam echt voor kwaliteit van leven. Zeg maar, als ik zie hoe wij zelf onze groenten telen in de moestuin, of als we het gewoon bij een biologisch kopen,
daarmee zie je dat mensen bewust zijn van kwaliteit en ook daarmee zorgvuldig omgaan. Dus wij maken vaak echt wel heel lekker gerecht, omdat we er zeg maar heel bewust mee om zijn gaan. En zeg maar, een dingetje wat op tafel staat en wat na een half jaar weggaat, ja, dat komt bij ons niet op tafel. Want daar hebben we helemaal geen gevoel mee, daar hebben we niks mee. Nee. Ja. Kunnen mensen daar ook langskomen eigenlijk, zit ik nu te denken, om gewoon eens te kijken? Het is een openbare plek, dus iedereen is welkom op wat voor moment ook in het voedselbos te komen kijken of om te kijken wat we doen. En we hebben een gezamenlijke ruimte waar je allerlei spreuken ziet hangen waarvan je denkt van hé, dat zit mij wel even aan het denken. Wat doen ze hier nou eigenlijk? Ja. En er gaan ook binnenkort trainingen gegeven worden voor mensen met burn-out, depressieklachten, levensvraagstukken. Dus, En waar kunnen mensen dat vinden, mochten ze daar inderdaad meer over weten? Op thuishaven.org. Thuishaven.org. Ja. Dan ben ik nog wel benieuwd. Heeft u een paar praktische tips om, ja, lelijk gezegd, op een makkelijke manier duurzamer te gaan leven? Voor mensen die er nu weinig mee doen. Nou, als je naar de supermarkt gaat, begin dan bijvoorbeeld om gewoon maar één product bijvoorbeeld biologisch te kopen. Ook bij de Albert Heijn ligt heel veel biologisch. En elke stap vooruit, wat je doet is niet verkeerd, maar een stap vooruit is gewoon heel erg leuk. En dat maakt ook dat je dan met anderen in contact overkomt. Dus hoe klein die stap ook is, het triggert jezelf en daar word ik zelf juist heel erg blij van. Dan denk ik van, hey, nou, leuk. Geef me een goed gevoel dat ik iets goed doe voor de omgeving. Andere kant is ook, vind ik nu, bijvoorbeeld met zonnepanelen, mensen die er in het verleden in geïnvesteerd hebben, ja, die zijn nu met deze enorme prijzen die eraan komen, enorme spek kopen. Dus soms is het op dat moment twijfel nog en dan later denk ik van, wauw, leuk dat ik dat gedaan heb. Nou, mooi, ook gewoon financieel groot profijt van. En we gaan die kant op, hè. Dat is de vraag niet meer, zeg maar. We gaan die kant op. Dus ja, blijf je in je stoel zitten achterover. Of zeg maar, zet je net een stapje extra en ga je alvast mee profiteren. Duurzame Zeewoldenaar Jeroen van Steen en beleidsambtenaar duurzaamheid John de Vries. Heel erg bedankt.